Op vastelavond zondag. Er was dus een vaal, twijfelend zonnetje. Maar één ding is zeker, die komt snel weer terug. Voorzien hij vandaag natuurlijk op de vastelavond in te scheten. En de kroonmeester en onze Marshall Funkeleer, die is 40ste fun. In alle. Loze alarm. Zien hem komen. De Keuper. Of is... Alle hoesdroeven van het tagen af. Proficiat. Building, en in de rij loopt mevrouw de burgemeester met echtgenoot Olaf Pen. Intussen gewoon voor hij weer met een inscheten. En Milies gezegd dat de nieuwe ceremoniemeester, de meester, dat ben ik, dat hij nu mag zitten. En ik zeg u, ieder aansprakelijkheid wordt bij voorbaat van de hand gewezen. Dames en heren, het is misschien ook wel een moment toch een applaus moeten geven voor die nieuwe ceremoniemeester. Want hij heeft zich gisteren goed geraakt, of niet? Dank u wel. Ik vraag de jongste tempeliers, Jos Bonnemeijer, Berman Poter en John Alberts naar voren te trein voor samen de achtste shoot te laten gaan. Sorry hoor. Ja, we gaan met de zin. Ja, ik moet hem proberen. Sorry, de zoeken weg. Zo weer, hè? Ja. 2 pils. We worden wat zien. Amuseert u, ja. Dat is een goede over.
dat je erbij was. En voor de bespreker was de avond schoten in het jaar 2013 het idee gegeven om vanaf dat jaar als geboorte de vaste avond van de streek